Het is misschien wel even wennen voor de klanten. Maar waternaai streekproducten keep je wel bij Dijkstra Staten in mijn naam, maar hem voor slijn zelfs redden. En nee, dat betekent net alleen nog zelfs de kassa dwan, maar je moet alles zelfs dwan. Wij winnen dan altijd op sneeuwens iepen. En dan winnen we er. En voor een heel perverse klanten dan hier weer een soort met code en een sleutelkastje. Krijg zoals bij de thuiszorg weer. En daar hebben we het idee bij dat nou wel eens uitbreiden. En de meesten kennen heel soort net altijd op sneeuwen. Maar ze wil toch wel komen. Nou, dan mag je door de week gewoon thuis blijven om een poenke huisbewijs van spreken. En zo en dan maar weer de leur wat meer vrijheid en zelf ik wat meer vrijheid in Jan. En dan zijn we nou, maar we zaten met een elektronische door, een elektronisch slot. Dan kun je een code intoetsen als ze een code hebben willen, dan krijg je een code. En als ze code intoetsen, dan ben ze binnen. En dan kun je gewoon zelf bedienen. De nieuwe aanpak jouwt Lautenbach ik zelfs meer vrijheid. Ze hoeven nou net meer alles sneun thuis te blijven. Het nieuwe systeem stiet of valt wol maar de eerlijkheid van de klant.